Ik laat je verschillende manieren zien waarop je acupressuur kunt gebruiken om jezelf nieuwe energie te geven. Wil je beter focussen op de verbetering van de lumbale zone? Gebruik een ondersteuning om je heupen op te tillen en plaats het kussen in de onderrug. Hetzelfde als je de bovenrug/trapezius wilt aanpakken. Plaats een ondersteuning halverwege de rug en het kussen precies ter hoogte van de nek. Acupressuur voor de voeten. Leg het kussen onder het bekken, zet de voeten op de mat en geniet van een intens ontspanningsmoment. Wil je nog meer intensiteit en ontspanning? Doe kleine statische rondes staand op de mat. Je eigen lichaamsgewicht vergroot zo de drukpunten. Er zijn nog veel meer manieren om de Pranamat set te gebruiken om spanning los te laten en een intens ontspanningsmoment te bereiken. Dit alles dankzij de 7900 bloemvormige naalden die de doorbloeding stimuleren en je helpen je beter te voelen. Bestel vandaag nog en begin te genieten van alle voordelen van acupressuur.